ante ora todos mag die ta riba ng mes. Met de voormalige minister, de fusering is niet gelukt. Denkt u dat met de nieuwe minister dit wel gaat lukken? Ik weet het, ik hoop het. Ik hoop het echt. Senhora, de quiere de fusering de IMSAN hospital of de importante para cada entidade da riba na mesa, IMSAN e hospital? Mosa, me escucha todos banda, no? Todos banda tem algo bota bisa dengue, bota hopi importante. Laga nos bisa a mi sempre ta querer si, que bo me serta, bo me se wake meta comum. E meta comum me serta e paciente. E no bo ego of bo isla. Sendo si bo wake sei, anto e ora bo meester por tira oude den binja, maar als je naar naar outro. Ja, voor haar is dat natuurlijk een lastig dossier, omdat natuurlijk de andere kant anders denkt, dus in dit geval IMSAN. Maar ik heb de minister echt gevraagd van laten we samen die helikopter stappen en van boven kijken, alle emoties wegdoen en wat blijft er dan over? Ja, dan wil je eigenlijk wel dat het beter wordt voor de samenleving en dat met het schaarse geld dat we hebben en het eigenlijk tekort aan mankracht, dat we het beste doen. Ze gaat erover nadenken en ik heb in ieder geval voorgesteld, laten we in ieder geval met elkaar om tafel gaan. Dus dat u als minister alle partijen bij elkaar brengt, dat we de benen op tafel doen. Misschien moeten we er een glas water of wijn bij drinken en kijken hoe komen we nou hier echt verder. Want alle gesprekken in de afgelopen jaren hebben niet echt tot resultaat geleid. En uiteindelijk moeten we gewoon zorgen voor goede inzet van het geld wat op Aruba aanwezig is, goede inzet van de mensen en de kennis. En uiteindelijk ook gewoon het makkelijker en toegankelijker maken voor de mensen die zorg nodig hebben. Dat ze niet ver hoeven te reizen, goede zorg kunnen krijgen op elke plek die daarvoor bestemd is. Met querer samenwerken, dat hobby in cooperação dat hobby importante. E me está hobby fijo si, com metanang e com bota logra e pero den conversação com outro, me querer botin com vai haya outro. A me querer e nos governo também querer den diálogo com e partners nang, com bota traga com nang e den diálogo é hora bom me se chega hora aqui com tá emiho, não pa e entidade, pero pa e paciente que mister di ajudanza, mister di equido nel momento e que paciente mistage. Met de voormalige minister, de fusering is niet gelukt. Denkt u dat met de nieuwe minister dit wel gaat lukken? Ik weet het, ik hoop het. Ik hoop het echt. Kijk, het is voor een minister, snap ik ook, lastig. Want het gaat natuurlijk vaak over toch gevoelens van andere partijen waar je overal rekening mee moet houden. Geld, wat natuurlijk niet zomaar beschikbaar is. Nu is IMSAN ook een sui generis, wij een stichting. Maar dat is gewoon te veranderen als het parlement daarin meegaat. Dus ik hoop dat de minister uiteindelijk gewoon zegt, uiteindelijk is dit het beste voor het land. En sommige beslissingen zijn makkelijk, sommige moeilijk. Sommige vragen om emotie, sommige minder. Dit zal dan wel gedoe opleveren. Maar uiteindelijk gaat het over wat is nou beter voor Aruba in de toekomst. En ik denk dat dit echt beter is. En ik blijf dat ook vertellen, omdat het uiteindelijk beter is voor iedereen die hier woont om de juiste zorg op de juiste plek te krijgen. Wij kunnen ook dingen leren van IMSAN. Dus ik ben echt voor IMSAN. Maar wel als onderdeel van één grote zorgorganisatie. En of dat dan HOH moet heten. Of dat we een andere naam geven. I really don't care. Maar wel dat het toegankelijk wordt voor iedereen. En dat we echt met het geld wat we hebben meer dingen kunnen doen. En iedereen daar profijt van heeft. De kere cultuur e dos entidade nang aqui, se bota papel de hospital, bota papel de IMSAN, turti nang karakter e nang importância. E, por exemplo, IMSAN tá hopi conocipa parte oncológico, dos lo qual cuido oncológico que tawaro dona e como me se waro fortificar e den aqui bota mira ku na hospital tem parte que tá enfocada me arriba e cardiologia, que men intervenção cardiológico, que men se turdo straha com outro, anto bo logra também com não turta hasi bom, pero com e contato e cooperação tá estrecho, anto ora turdos magdi tá riba na mes, sin embargo, botin com access se tá sina com não potrá assim outro, anto com e preço dos tá queda caro para nos pueblo e botin com invertir hopi placa, botin com vai den diálogo com outro que bota decidisse, pero a mim quer sempre den cabeça junto para chegar na outro tá mais importante que ora com gente ou grupito tá decidir para outro.